Frans Venema uit Holwert is al jaren vrijwilliger als automaatje. Dat betekent dat hij meesken zonder vervier te plak brengt. Ik mag graag autorijden en ik vind het belangrijk dat je wat door voor mensen die het misschien net op een andere manier op bepaalde bestemmingen komen kunnen. Over 400 meter neem op de rotonde de derde afslag naar de Halterweg. Tienje te morgen stapt Venema in de auto naar Dokkum. Dat er Gerda Prochet ophelpt voor een rit naar het bolwerk. Voorheen ging haar man altijd mee, maar die had een ongeluk met de auto. Waardoor het voor hun onmogelijk is om haar naar het schilder in te brengen. En zodoende had ze mij vragen, was ze haar daar even heen brengen. Je bestemming bevindt zich aan de rechterkant. Mijn leeftijd begint mee te spelen en je kunt niet meer alles. Ik durf niet meer te fietsen. En de auto is ook aan de kant. Dus ja, ik moet toch wat. Maar gelukkig is Frans Venema haar automaatje. Ja, dat vind ik heel erg fijn. Dat maakt dat ik het kan doen. Je komt je huis uit, je ontmoet andere mensen en dat geeft dus iets waar je weer naartoe kan kijken. De komende tijd binnen de initiatiefnemers op zoek naar extra vrijwilligers, liek als Frans, om nog meer mensen gelukkig te maken.